Hoi en superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carlijn Tukkers en ik leer jullie alles over bloemschikken en vandaag gaan we ook weer iets moois maken. Heb je er zin in? Doe alvast een duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan. Dit kost helemaal niets. Maar dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak en alle leuke winacties. Ik zie dat 60% van mijn kijkers niet geabonneerd is, dus druk even op die abonneerknop. Dan help je mij ook nog eens groeien en jij blijft op de hoogte. Goed, wil je dit pakket bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Dan vind je het onder een kopje cursuspakketten. Dan gaan we gauw aan de slag. We gaan weer aan de slag met dit frame. We hebben hem al eens opgemaakt met verse bloemen, maar ik kreeg heel veel de vraag van, goh, hoe maak je dit nou op met droogbloemen? Je ziet ze veel voorbij komen en ja, ik laat het vandaag zien. Ik begin eerst met een klein beetje caoutchouc. Dit doe ik zodat je hem iets stugger maakt, dat hij heel mooi glad gespoten is. Caoutchouc trek je een klein beetje uit en dan kan je hem er zo omheen wikkelen. Daar komt straks het touw omheen en dan blijft het gewoon net wat steviger zitten. Dan heeft het touw net iets meer grip. Het hoeft echt niet veel te zijn, maar dan maak je hem iets ruwer. Het laatste stuk trek ik eigenlijk gewoon eraf. En als je hem iets trekt en dan iets verwarmt, dan blijft dat plakken. En dat doe ik ook op de andere kant en op dezelfde hoogte. Dan pakken we het touw erbij en we maken als eerste even een knoopje om hem vast te maken. Trek hem even goed strak en wikkel het touw eromheen. Dan maak je echt een mooie wikkeling, zodat het mooi compact is. En mooi strak. En het einde maak je weer vast met een knoopje. Zo. Zoals je ziet heb ik het touw er heel mooi strak omheen. Door de caoutchouc blijft het ook goed zitten en dan heb je goed houvast. En hier kun je dus heel mooi tussen weven met allerlei bloemen die gedroogd zijn. En dat gaan wij dus nu ook doen. Ik ga hem mooi in het roze opmaken. Ik gebruik daarvoor verschillende materialen. En je kan het er dus elke keer mooi tussen stoppen. En je kan het eigenlijk naar wens maken. Je kan ervoor kiezen om alleen het rechtop te verwerken. Je kan ook ervoor kiezen om het op verschillende hoogtes te werken. Op groepen, gemengd, daar kun je heel mooi zelf in spelen. En je weeft eigenlijk het steeltje er elke keer gewoon tussen. En dan blijft het heel leuk vastzitten. En je kan dus ook prima voor kiezen om dit op de kop te doen. Dat vind ik juist heel mooi. En vooral als je met die cirkel meewerkt. Kijk hoe mooi en sierlijk dat dan lijkt. Dat doe ik ook wel met wat mooie grassen.
En je mag ook best wel wat stelen lang laten. Geeft een heel mooi speels effect. En speel dus gewoon met je bloemetjes waar jij het leuk vindt. Ik let dus wel een beetje op de vorm. En ik verdeel hem gemengd. Maar je kan dus ook op groepen werken. Dat is net wat je zelf leuk vindt. Jongens, kijk hoe leuk dit al is. Geweldig. Gebruik nog een mooi plataanbolletje erin. Ook een beetje in het midden. En je kan hem zo rijk vullen als je hem zelf natuurlijk wil. Zoals je ziet kan je er heel mooi mee spelen en kan je het zelf elke keer een plekje geven. Je kan aan beide kanten werken, je kan het gemengde doen. Maar het wordt sowieso een heel mooi geheel als je het op deze manier opbouwt en er zo mee aan de slag kan gaan. Wil je hier nou zelf mee aan de slag gaan? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Daar vind je onder cursuspakketten. We verzenden door heel Nederland, België en Duitsland. Dus waar je ook naartoe, waar het ook naartoe moet, het kan allemaal. Geen probleem. Extra makkelijk in deze tijd. Vond je het een leuke video? Doe een duimpje omhoog. En dan zie je mij de volgende keer weer.